Hallo allemaal. Vandaag ga ik jullie alle features laten zien van het Teezly Affiliate programma dat we kort geleden gelanceerd hebben. Om te beginnen ga je naar het Affiliate programma dashboard. De welkomstpagina biedt een uitleg over het programma. Dit programma is beschikbaar voor iedereen, of je nou een affiliate, een seller of een designer bent. Als affiliate kan je 70% commissie ontvangen voor elke klant die jij naar de Teezly website hebt geleid, voor welk ontwerp ze ook maar kopen, zolang het ontwerp op de marktplaats staat. Dit moet gebeuren binnen een periode van 30 dagen nadat de klant de website voor het eerst bezocht. Als je een seller bent en een klant koopt niet jouw product, maar het product van een andere seller op de marktplaats binnen 30 dagen na het eerste bezoek aan de website, krijg je alsnog 70% van de winst. Dit in tegenstelling tot andere platforms als Teezly, waar je alleen uitbetaald wordt als klanten jouw product kopen. En als laatste heb je als designer de mogelijkheid om 30% commissie te verdienen door simpelweg je ontwerpen op de marktplaats te zetten. Zo simpel is het. Je hoeft verder niets te doen. Dus, hoe werkt het programma nou echt? Klik op Marketplace. Hier vind je je affiliate tag die toegevoegd wordt aan het eind van de link van je campagnes op de marktplaats. Hier heb je een zoekbalk waarmee je kan checken of een campagne die je bijvoorbeeld via Facebook of een ander sociaal netwerk hebt gevonden op de Teezly marktplaats staat en dus in aanmerking komt voor het affiliate programma. Kijk bijvoorbeeld eens naar deze campagne hier. Stel je voor dat je deze campagne hebt gevonden op een sociaal netwerk en je wilt weten of je deze kan gebruiken voor het affiliate programma. Dan kopieer je de gehele link van de campagne. Plak je hem in de zoekbalk en klik je op Check URL. Er verschijnt dan een bericht op je scherm waarin staat of de gekopieerde link in aanmerking komt voor het Teezly-programma of niet. Als dit wel het geval is, kun je de link kopiëren en gaan promoten. Als je graag een specifiek soort ontwerp wil promoten, hoef je alleen het sleutelwoord in te typen in de zoekbalk om alle campagnes op de marktplaats te filteren en degene te zoeken die relevant zijn voor jou. Je kan bijvoorbeeld zoeken op mama. De zoekmachine toont dan alle campagnes met dit sleutelwoord. Als je je keuze hebt gemaakt, hoef je alleen maar te klikken op affiliate link. En er zal dan een schermpje openen met jouw affiliate tag. Later, als een klant op deze link klikt en een bestelling plaatst, verdien jij 70% commissie. Deze commissies zijn geldig voor alle campagnes die op de marktplaats staan, voor een periode van 30 dagen sinds de eerste klik. Maar stel dat de seller zelf ook een link heeft gepromoot, waar de klant op klikt binnen deze periode van 30 dagen en vervolgens een aankoop doet, dan gaat de commissie naar de seller, omdat de link waar de klant als laatste op geklikt heeft, van hem is. Je kunt ook de gehele marktplaats promoten. Daarvoor hoef je alleen hier te klikken om de affiliate link te krijgen. Zo kun je ook alle campagnes binnen een bepaalde categorie promoten, bijvoorbeeld de categorie familie. Je kunt hiervoor ook weer de affiliate link krijgen door op het label te klikken. Je kan zelfs een subcategorie promoten, zoals bijvoorbeeld vaders. Laten we het eens uitproberen. Ik klik op de link en plak hem in een nieuw tabblad. Dan krijg ik alle campagnes te zien die bij de subcategorie vaders horen. Als de klant nu via jouw affiliate link een ontwerp uit deze subcategorie koopt, verdien je de commissie van 70%. In het dashboard tabblad kun je een lijst vinden van alle campagnes die je klanten hebben bekeken. De verkopen die je hebt gemaakt zullen verschijnen onder het kopje sold. Je kan een betaling aanvragen onder het tabblad payout. Maar je moet minimaal 20 euro hebben om een betalingsverzoek te kunnen aanvragen. Je kunt je conversies bekijken onder het tabblad Settings, met je Facebook Pixel en je Google Analytics code. Voor degenen die het algemene dashboard gebruiken, je hoeft alleen de gegevens te kopiëren en te plakken vanuit het Settings tabblad. Als je de Pixel hebt gekopieerd vanuit het algemene dashboard, kun je die in het Affiliate programma dashboard plakken. De informatie wordt dan toegepast op alle campagnes die je promoot met het affiliate-programma.
En dat is alles voor het Teasly Affiliate programma. Bedankt voor het kijken en tot snel!